Nou goed. Nou, goeie. Wat ben je aan het doen? Ik ben naar de jachtmaas nog doorsloepen. Je had het aardig goed voor was je ook wel. Ja, ik denk de corona maakt maar even maar een stoeltje erbij. Ja, daar genoeg. Het is een kleermaatje voor het seizoen. Ja, de oude masten die in verraden, daar wil ik al jaren maar brutsen. Dus Oh ja? maar geen honger maken. Ja. Nee, zeker niet. Maar is het nog de moeite waard? Ja, dat hebben we dus ook al gevregen inderdaad. En nou ja, zoals verleden hier hebben we 3 dagen mooi rijden gekend. Ik al niet coronatijd, maar we in de tafelboeten met je poeienmelk en gratis ouderhelling, dus de baan houden we van uren. Ja. Ja, Dus dan toch alles maar weer kleermaatje ja, dat dan maar in de hoop. de ijsbaan besteedt. Nou, dan mag ik zwaar dat het er al heel goed voor staat. Ben je zelf ook een reetrieder? Nee, ik ben nooit een fanatieke racerijder geweest. Ik ben ook voorzitter van de ijsbaan, maar Oh, dat wel? ja. Oké. En nee, echt nooit een fanatieke racerijder geweest. Nee, maar, en voorzitter, maar ik de technische man dan met hier. Ja, ik werk bestormd. Dus, Oh ja. elk doet zijn dingetje. Laan over hier en dan we hebben we in mijn kraantje, dus we staan er maar ook voor al die rijden we erop. Nou, dat is ook wel mooi werk. Dus Ja? zelf ben ik werkvoorbereider, dus ik zit net zo vol mee in het veld. Oké. Maar dan hakken we wel al die dingen. Dus Ja. Dus dan is dit ook wel even goed. heel even leuk om zelf weer even wat te doen. Ja. En hoe lang ben je nou voorzitter dan? 92. Zo lang al? Ja. Nee. Het is een bestuur, we gaan net water uit, wordt ik eruit en dan zie je we daar weer naaien voor. De rest van de bestuur is al hier 6 jaar lang en dan was het er eigenlijk weer uit. En dat Ja. is echt wel zo'n situatie natuurlijk. Maar ja, heel proberen, dan had je helemaal niks te doen. Als bestuur net, dus. Nee. Hoe vaak is er nou een mooie winter maken? Want dat is dan net een protte in die tiert. Jawel, ik begin van die periode wel. Dan is dat eigenlijk alle jaren wel, ja net heel lang. En enkel is niet dat ze dan echt nu te mooie rijden komen. En maar ja, je kent al die gauwer en dan ken je jeugd en ik ouderen die inderdaad. Maar wij was gewoon, ja, dan liep het te taaien en dan zijn we nou, wil in de jeugd doen. Dan vernielen we het echt net. Nou, zo probeer je wat te skippen in. Ja. Ja. En wanneer kan het wetter er nou in? Nou, normaal wordt het heel november, maar ik denk na een week zetten we die opzetsteking erop. En dan kan het, maar dan ik in het wetter zetten. Dus, Ja. Dat is net heel handig. Maar normaal wordt het heel stroom. november, ja. Ja, ja. Na een week is zo'n ledenvergadering gaan, maar dat haakt een zware holling. Ja. Dan maar de nieuwe regeltjes weer. Ja, Ja. ja, inderdaad. Ja. Moet maar zien hoe het al hier weer komt. Ja, wachtje. Ja. Hoor eens even net. Nee. Dat is nou ja, maar we hopen op een mooie winter, dacht ik zo. Ik hoop het echt. Ja. En dan kom je maar weer als je ze hier onder rijden binnen. Maar het lucht aan. Ja, maar het ligt gewoon. Ja.